Particulier MBO in Nederland. In Nederland groeit het aantal particuliere scholen en opleidingen voor het beroepsonderwijs. Deze organisaties zijn niet afhankelijk van subsidies van de overheid, maar worden door de studenten zelf gefinancierd. Dit betekent dat de kosten voor de student hoger zijn. Voor een MBO-opleiding ligt het collegegeld tussen de 9.000 en 25.000 euro per jaar. Daarnaast kunnen er extra kosten zijn, zoals inschrijfgeld, boeken en mogelijke excursies. Ook dat is verschillend per onderwijsaanbieder. De insteek van de particuliere opleiding is om deze extra kosten te vertalen naar een beter en kleinschaliger onderwijsaanbod. Ook kan het zijn dat de onderwijsrichting zeer specialistisch is en simpelweg niet op het reguliere MBO wordt aangeboden. Een particuliere school kan niet zomaar een programma vaststellen. Ondanks het niet ontvangen van landelijke subsidie, moet de opleiding wel voldoen aan de door het ministerie van OCW, dus het Onderwijs, Cultuur en Wetenschappen, gestelde richtlijnen. De opleiding begint met het basisdeel. Dit deel bevat de algemene onderdelen Nederlandse taal, rekenen, loopbaan en burgerschap en Engels. Dat laatste onderdeel geldt voor niveau 4. Daarnaast bevat het basisdeel beroepsspecifieke eisen. Die gaan over algemene vakkennis, vaardigheden en de houding die de student moet verwerven. Het profieldeel betreft de specialisatie van de middenkaderopleiding en dat is op niveau 4. Om te controleren of een particuliere school voldoet aan de eisen, adviseren wij de website van de onderwijsinspectie. Daar kunt u de kwalificatie en het inspectierapport lezen. Een andere instelling is de NTRO, de Nederlandse Raad voor Training en Opleiding. Een branchevereniging met een keurmerk. Het NRTO kwaliteitskeurmerk staat dan ook garant voor hoge kwaliteit en professionaliteit in de opleidingsmarkt. Tot zover het particuliere MBO in Nederland.